Er zijn bedrijven in Amerika die te goed bond voortjoegen voor wapens om mensen die te naar je bankrekeningen openen. Hi. Hallo, kan ik u eerst maar helpen? Ja, ik wil graag een bankrekening openen. Dat kan zeker. En daar krijg je ook tabben hier in de klok bij. Ah, prachtig. Dankjewel. Dit is een overval. Je meid zit hier wel heel makkelijk, hè? Oké, Jeroen. Ik weet even net wat ik zit met. Dit kan toch gewoon het weer wezen? Lees uit. Tja, het is echt wier. Oké, het is misschien net zwart wiet. Sint-Wurg binnen er nog heel min bedrijven die dat ik echt doe. Maar onder hier is Tien wie er dus bedrijven die een te goed bond voortjoegen voor wapens. Als je een auto kochten of een bankrekening openen. Ik wil je hem wel even waskochen, want deze video kan best schokkend wezen. Ik denk dat we al het verhaal wel kennen van Amerika, van de shitpartijen. En toen ik hier wenjen kwam dat voor mij dus een stuk dichterbij dan wanneer ik het ergens op het nijs zeg. Haast de helft van alle mensen in Amerika het een wapen. De meesten hebben het voor zelfbescherming, want ja, als de oor erin had. Nu weer eens. Omdat elke die een wapen had, moest zelfs eens ik wel een wapen hebben om veilig te wezen. Maar ik weet nog net of dat het juist veiliger of onveiliger maakt. In Nederland maken we geen wapens en al heel dal net broeken. Alleen nog jagers en sportschutters maken erin ha. Maar had je wel een vergunning voor nodig. Als lid worden was van een shiftbaan, zoals deze, dan moest een VOG, een verklaring voor goed gedrag, litten. Maar ik had nog voorgehoord. Oh, dit is echt heel heftig. Hey, maar Jeroen, had dat dus ik zo'n pistool? Nee, die hebben wij thuis net. En ik mooi dat ik nog net, want ik heb nog geen green card of een permanente verblijfsvergunning. Maar wanneer ik die heb, weet ik net of ik überhaupt zo'n ding heb hoor. Al krijg ik dus wel dit soort reclame in de brievenbus. En je zou het net zeggen als je het Amerikaanse nijs een beetje volgt. Maar er binnen wel regels en wetten voor wapens in Amerika. Maar ja, als je dan zulke soort dingen in de bus krijgt, dan kun je je voorstellen dat het heel normaal is om je altijd in de buurt te wezen van wapens. En ja, dan kan het ik vaker misgaan, zelfs al worden alle regels volgen. Jij deed dit hier weer een jonkje van 6 hier die het pistool van zijn huid mij naar binnen squallen. En ze juft hem maar bezitten hier. De juf libbet gelukkig nog wel, maar dat kun je je in Nederland net voorstellen toch? En Amerika is een heel groot land, jij groter als heel Europa. Dus er zijn heel veel dingen die heel veel bij mij wel gebeuren. Maar het gebeurt echt wel eens volle dichterbij. Ik heb even een kwartiertje in de auto zitten omdat ik in deze supermerk graag channelen toe wil. Het ziet eruit als een gewone supermerk, maar hier is tweeënlien wat verschrikkelijks gebeurd. Waarbij mijn shitpartij 10 mensen omkwamen binnen. De winkel is pas krek weer op nij openen. En als zo'n je ze, dan moet er in die tussentijd gewoon een soort verrode wezen qua wetjouwing om het veiliger te maken van mensen. Maar dat is Pieter en nog totaal net het geval. Zo'n tussen shitpartij zijn tweeënlien binnen er al meer dan 30 shitpartijen wist waarbij minstens 1 persoon omkwamen is. In Amerika vinden mensen en vooral politici het vooral heel wichtig dat mensen vrijheid hebben. En daardoor is het zo lastig om mensen op te dragen dat die wapens strengere wetten nodig hebben. Nou Jeroen, dat klinkt wel heel heftig. Doe voorzichtig. En volgens mij hoef ik je hem dit keer net te vreten wat je hem lever hebben. Of wel?